Nou, ik ben Milan van Milan's Wild World en dit is Baloo, de Europese oehoe. Hallo. Ik denk nou zo'n 4 ben ik nog heel erg met fotografie bezig. En toen kon ik een keer een bos in en toen zag ik een valkenier zitten, mij zo'n grote oehoe krijgt als deze. En daar ben ik aan het werken uiteindelijk. En zodoende ben ik zelf met mijn eigen vogeltjes begonnen. Hoi, ik ben Milan van Milan's Wild World en welkom bij een nieuwe video. Het is vandaag precies 27 dagen geleden dat ik een jonge Europese oehoekuiken heb opgehaald. Want ja, daar gaat deze video over. Ja, sinds mei ben ik officieel voor mezelf begonnen met Milan's Wild World. En ik hoop uiteindelijk echt een grote eigen locatie te kennen. Haar krijgt een soort dierentuin waar ik dan de beste kan laten vleren en meesten kan laten ervaren hoe het is door de interactie. En kan laten zien hoe belangrijk deze dieren wonen binnen. En wist u dan een soort van Frieske Freek Vonk? Ik word er een hele prutte mee vergelijkt inderdaad. En nou, dat vind ik wel een beetje een trots. Dus, ja. Nou, Baloo loopt de andere kant weer op. En daarmee wil ik dan deze... Ik hoop dat jullie dat zagen. Maar ik ben blij dat hij heel even wegliep. Want, wacht, ik doe de camera wat omlaag. Hij poept hier net over de tafel heen. Ja, ik zie mezelf wel een beetje als een soort presentator inderdaad. Maar ik probeer uiteindelijk toch wel een hele prutte energie altijd naar de vogels te doen, omdat uiteindelijk gaat het mij daar om. Nou, ik ga met mijn bedrogen met de vogels ga ik naar squalta, naar feesten. En zo probeer ik zo vol mogelijk educatie te doen met deze vogeltjes, door interactie. Ja, ik ga Instagram, Facebook, TikTok en YouTube. En daarmee maak ik ook filmpjes met de vogels om zo weer wat educatie zo weer rond te gaan. Milan, Ja. hoe vaak ben je nou aan het oefenen? Nou, ik ben eigenlijk elke dag met de vogels aan het oefenen, want ze moeten minimaal een jouw uren per dag ze vleren. Dus elke dag ben we bezig. En we beginnen maands met het wegen van de vogels. Want ik ben eigenlijk crack-atleten, dus ze moeten elke dag wel goed op gewicht zitten. Dus als de sfeer binnen, moeten ze crack wat minder eten. Binnen de jochten, moeten ze crack wat meer eten. Dus zo zijn we er elke dag mee aan het jatsen. En als je hier nou zo aan de gang bent, wat doet het met die? Nou, het houdt me altijd een heel goed gevoel, omdat ze toch die beesten los kunnen vleren. Dus het is echt een vertrouwensband met die beestjes. Dus als ze fut vleren, ja, dan ben je crack wat langer bezig. Want ik ga wel eens dat ze in een beam gaan zitten en net weer rond willen komen. Ja, dan mag ik gewoon wat langer wachten. Nou, ik vind het zelf nog steeds heel uniek en heel speciaal om te maaien vooral. En daarnaast, ik ben toch een van de jongere generaties die dit nog doet. Voor de rest ben ik een prutte wat oudere meesten. En waarschijnlijk ben ik ook een van de laatste die dit doet. Aangezien de regelgeving wel steeds strenger wordt, werd er steeds minder exotische dieren maaien houden. En ja, wat ik aan de ene kant echt wel een goed ding vind, maar aan de andere kant is het wel jammer, want ik vind de educatie toch wel heel belangrijk aan mij.